Aanvallende middenvelder rechtshandig dan. Nee broer, dat mag niet! Sabi mo, Matson mo sa Andres. Matson! Sinds wanneer het verstopt wordt van God? Sinds... Asli kayak kuat tante. Ja, toch? Hombre, se le pide, ¿no? Se le pide, no, bro, para acá. But I think the football, I think we situations happens in football. I think I had last season I scored goals to make me. Hala Madrid! Y nada más. Dat is die intro. Y nada más. Oké. 2 years ago. Ik zei 0-2, Joe 1-3, Sontje. 1-3. Wat zeg je? Nummer 14 van Real. Ik begin al verkeerd, vriend. Dat gaat met z'n braden Maar mee, is bro. appelsap dan nee niet. Wat wordt de uitslag? Het is heel gek natuurlijk als fan. Ik ga voor 1-2. Dat je gewoon 2 jaar later gewoon speelt. Ja, het is... Uitslag? Dortmund. Lekkere goede gimmer man, 3-2. Ook geen goede gamer, bro. Madrid moet dus. Nee, van Madrid. 2-3 dan. 2-3. Kok had al gezegd, hij denkt 2-1. Ja, het is wel... Nee, 1-1. verlenging. Even verlengen en dan winnen ze met penalties of zo. Oké. Ook altijd op de juiste plaatsen en noem maar op. Je kan niet altijd geluk hebben, bro. We hebben nooit geluk, bro. Geluk zegt hij. Bro, tegen Atletico, bro. Dat is geen geluk, broer. Nee, maar tegen geluk, man, bro. Ze hebben de laatste minuut die 1-1 gemaakt, Bill. Is dat geluk, bro? Dat is geluk. Dat was Ramos, bro. Nee, was bro met die omhaal, toch? Dat was Ramos, bro. Welke was die game met die omhaal van Bill? Dat was tegen Liverpool, gewoon een finale, bro. Ga je nou met... Tegen Liverpool? Ja. Ja, omdat Ramos Salah zijn schouder bijna ging breken. Ja, helemaal zo. Ja, dan moet dat passen. Ja, maar dat was ook vies, man. Maar ze ook weer een nieuwe beker van de Champions League. Van die 2 oud-gedienden, met alle respect uitgesproken. Kroos en Modric. Dat wil je... aan de voorkant... Iedereen houdt een beker toch? Je moet die beker inleveren. Oh, kom je. WK moet je inleveren. Voor mij ook, voor mij ook. WK en Europa League moet je inleveren. Ja, voor mij ook, voor mij ook. Europa League? Ja, na 3 keer mag je pas hebben. Als je dan ziet hoe... Europa League? Ja, man. Google. Serieus hoor, bro. Google. Je gaat een bakken als Champions League allemaal houden, laat staan Europa League. Regisseur, als we zoeken voor ons. Ik hoor het zo in mijn oor. Als wij na 3 keer moet je pakken. Sevilla had hem 3 keer achter elkaar gewonnen, bro. Er zit zoveel gevoel in dat lichaam, in die voetjes, weet je. Ik bedoel, voor Kroos. het is gewoon iedere keer weer. Ik hoop ook vandaag dat hij nog... Modric gaat toch niet stoppen, hij gaat toch verlengen. Ik was van 100. Het is wel zielig. Maar is broer is... Hij heeft alles gekiept, gewoon... Hij heeft goed gekiept, hè? Maar Courtois is de beste keeper van de wereld. Hij is gewoon goed. En hij is fit, broer. Hij is fit, broer. Van de wereld, broer? Ik bedoel, Junin heeft het niet slecht gedaan. Nee, maar... Ja, oké, wel die met die uittrap, hoor. Ja, hij kan die voetballen in zijn drama. Komt dan? Maar Courtois wel, man. 100 man. Maar nu... heeft gelijk, boys. Europa League. Ik heb vertrouwen in je, broer. Ik heb vertrouwen in je, broer. Ik heb vertrouwen in je. Hij zegt geen Brett Sinds 2010. Maar 2 van uitgebreid, broer. Uitgebreid worden. Het 3 keer te zijn of omdat we het niet meer opleiden. 3 keer achter elkaar alleen of 5 keer in totaal? Ik denk dat we in het hedendaagse voetbal heel erg bezig zijn. Daar mag je me houden. Om atleten af te leveren. Maar pas sinds 2010. Hoeveel keer daarvoor nog geen pas van jou? We zijn weer in gelegen. Wat gaat gebeuren als Real verliest? Altijd blijven. Ja, ik heb geen scenario daarvoor. Ik denk niet dat Real last zien heeft. Jij wil een scenario daarvoor, want tegen City zei je ook geen vertrouwen meer. Tegen City zei je ook geen vertrouwen meer. Zo snel mogelijk. Als Joe veel druk gaat hij sowieso huilen. Joe of Joe? Ja, jullie allebei, man. Hij gaat sowieso, hij wil winnen of verliezen. Voor wie ben je vanaf? Of niet eruit halen. Wanneer je 1 tegen 2, bij 1 tegen 2 haal je eruit. En toen zat Seedorf daarbij. En die had toen Kroos en zo hebben genoeg gepakt. Voor wie ben ik? Maar daar is Catalaan, is 1 tegen 4 actie.
Hij is voor de scheids. Real wint, maar als Dortmund wint zo. Ik denk dat iedere speler die op een gegeven moment op een bepaald niveau komt. Ik lig er niet wakker van eigenlijk. Als ik me van de 10 acties richtig vastloop, ja. dan is niet goed. Ik ga sowieso een paar ellebogen krijgen. Voor ongeluk. Joe, eigenlijk, we zitten hier met naast 3 Catalanen. Ja, ik weet het maar. Ik weet het maar. Bij 1 tegen 2 haalden we eruit. En toen zat Seedorf daarbij. En die had toen net in Brazilië gespeeld. En toen zei hij, ja, maar daar zeggen ze 1 tegen 4, actie. Hij is voor de scheids. Het is een andere manier van voetbal. Ik denk dat iedere speler die op een gegeven moment op een bepaald niveau komt, die merkt echt wel, als ik me van de 10 acties richtig vastloop, dan is het niet goed. Dan ga ik dus iets aanpassen. Sowieso een paar ellebogen We zitten hier met en die begon met een actie. En ik weet zeker, als hij begon, dat hij niet wist. Ik ben benieuwd naar Sancho vandaag, man, boys. Die gaat kapot maken. We zien daar spelen, man. Ja, doe maar. Daar gaat spelen, bro. Daar gaat Figo op lijken, bro. Figo is wel een gekke verhaal, man. Dat was top, hè? Hoezo, voor jullie? Door. We zijn boven nog steeds boos, die man. Maar ik zeg eerlijk, Catalanen haten hem echt, hè? Ik heb die documentaire gezien van hem. Je kan niet zo zijn, man, broer. Was dat verlegen cup? Maar Brad, is toch... Hij probeerde Ik ken niet hoe hem niet eens, ik heb hoe supporters. De Braziliaanse Ronaldo of Zidane? Hij moet niet te snel gaan, joh. De Braziliaanse Ronaldo of Zidane? Kan niet vergelijken, toch? Nee, is anders. Zidane of wie? Of R9. R9. Dat vraagt Humberto. Humberto, dat kan zouden. Zie je maar met daar, man. Weet je, transfer. Zidane of Bellingham moeten zeggen. Ja, Yusuf, broer. R9 noemen ze hem. R9, broer. Ja, Yusuf, broer. Bij waar? Transfer, hoor. Ja, broer. Je hebt hier doelpopnummer. ik heb hier een aansteker. Ik weet niet met aansteken. Ik dacht, je gaat pikken doen. Ik heb nooit gelopen. Zoek in. Ja, probeer het op in de moe. Wie gaat draaien dan? Wat moeten we draaien? Oh nee, Pocketjes. pak die van Vriezer. Draaien. Pak die van Vriezer. Cannabis. Cannabis. Sta je de papel aan draaien? Ik kan het niet ook. No man, nog nooit. We gaan het draaien weer raken. Kijk, waar is die shisha? Waarom geen shisha? Mostra bisa mi comida mina. Sowieso. Moet je kijken naar die vlag, bro. Die pijn naar die. Ik heb in de auto trouwens. Shisha. Wat doen we? Ik weet niet of shisha zo. Alleen wij twee. Joe ook niet. Joe ook niet. Pak ik weer aan. Joe, ik heb een pak, we hebben zo. Joe. Ja, pak, we kunnen niet maken. Is geen sigaret, hè? Het is gewoon smaak. Is ook geen sigaar, hè, Joe? Maar even, wat mag dat? Mag je wel shisha? Tuurlijk niet. Joe, maar wij staan op eens dier, hoor. Bro. Joe, Joe. ik ga gewoon op schoot zitten dan, broer. Ik ga die dingen niet doen, bro. Ja, maar gewoon op camera, broer. Ik heb koude schuim, ja, broer. Je bent wel zwaar, man. Ritme combinaat dan. Muziekrichting. Ja. Maar fuck hem, man, broer. Wat dat is er, broer? Hier kom op mijn plek, Ik heb broer. ook gevoelens. Ja, maakt niet uit, broer. Ik heb ook gevoelens. Wees je niet Fuck hem, broer. Hij is goed. Fuck hem, man. Kom ik ook. Hij blijft gewoon zitten ook nog. Hij blijft allemaal zitten, broer. Toen is hij die eigen, Joe. Ja, mag ik hem willen gaan, Ga zitten, man. Kom op, man, madre. Joe, maar wij niet een beetje zenuwachtig. Joe, sowieso. Hij had geen tijd om zenuwachtig te zijn. Stress, hè? Kushina, sikiko. Swipen ook niet, hè? Wat was dat nu weer doen? Doe beter. Steeds ook eens weer. Er is iemand zitten werken. Nee joh. Met die henny op doe je anders dan normaal. Riba boto, riba yate. Bochincha! Wat is deze man aan het zoeken, hè? Ja, ik heb de dente laten we niet zo. Wat ben je aan het zoeken, broer? Comfort? Ik ben niet comfort. Hij vlag.
Semua tira de café? Semua tira de café? Ja, die ja. Hoor de video. Ahí te bebe. Ahí te uma. Ahí te goza. Dus love to rende. Heb je nou een video? Nee, die is veel maar aan. Die is aan, kan ik dus die. Ja, kijk die show jongens. Zo, kan die mijn vibe over. Hij is 60 inmiddels. En dit is dit nog eruit gooien daar bij die Eurovisie. Ik weet. Bij voetbal wordt het niet zo gewaardeerd op het algemeen. Dat is zo. We hebben gewoon voetbal. Wat vind je Berto van Bali eigenlijk? Anders maken we dat er niet mee. Berto? Die zit er binnen. Of niet? Wat hè? Wat vind je Berto van Bali eigenlijk? Mannen, wat Hij heeft wel verstand, man. Ja? Dus, Hij vroeg heel veel van de sportdingen. Maar nu komt het erop aan. Hij was gewoon sportverslag. Wat zijn jullie voorspellingen, Jan Boskamp? Boskamp. 3-0. 3-0? Oké, duidelijk. Hoor hem Bert, oké. Theo? 3-0. 4-2. Voor wie? Maar Real speelt uit toch? 4-2. God, dat wordt een wereldpartij. Daar hoop ik op. Ja, daar ook. En we hebben ook nog mannen in Londen staan natuurlijk. Wesley, nog voordat je Aanhouder wint daar staan. Heb jij nou hetzelfde pak aan het Real Madrid? Aanhouder wint. Ah, bonjour. Wat? Bonjour. Waar ga je dat zetten? Niet voor mijn neus hoor. Die laat niet aan het dood, die laat niet aan het dood, die laat niet aan het dood. Laat gaan binnen gooien, joh. Niet voor mijn neus hoor. Wacht. Laat gaan binnen gooien, moer. Laat ze gooien, moer. Zoet je logo, moer. Wat is die vriend? Ai. Hij zie je, moer. En hij gooit serieus. Juist. Gewoon zo, boy. Wat is dat ding toen, Lechi? Wat ben je boele? Kom maar niet aan, zoals je mijn galing hier betekent. Nee, ben logo zien dan. Ben logo zien dan, nee, ben logo. Laat je net kind zijn aan doen, man. Nou, goed. Iets respect voor die logo, hoor. Ja, waarom nou weer? Twee Nederlanders, jongens. Een beetje... Ja, nu zijn ze wel Nederlanders. Dat is een van, boer. Oh ja, nee, oké. Hé, maar ze zeggen 3-0 en 4-2. Ze zijn van Borussia wat mensen en Malen. Real speelt uit, toch? Dat betekent dat Real gaat verliezen. En wat voor wedstrijd verwacht je? Als ik Kijk, dat hebben we. Het zijn allemaal jonge spelers, hè, Joe. Wat? Niet alleen Modric en Kroos zijn ervaren spelers, hè. Ja, ik denk ook toch. Rudiger, Nacho, Carvajal, Courtois. Ik zag vandaag, gisteren zijn ze ESPN is langs geweest naar die stadion, zeg maar. Want je hebt niet gezien wat Ancelotti gezegd Die heeft. beker lag op de kleedkamer van Borussia. De Champions League beker. Die Champions League beker, weet je waarom? Hoe bijgelovig We mochten even van genieten. Oh, zij zijn 100. Daarna gaat hij weg, toch? 100, even die momentje. Deze man moet gewoon op de EK zijn, man. Iedereen is boos om dat, hè. Strak overloop, hoor. Hij eet hetzelfde. Wie is iedereen? Jij en Joe, 24, 22. Nee, die mensen, man. Oh ja, natuurlijk, Joe ook, toch? Mondkapje niet aan doen. Daagse moest mee, toch? Nee, die reacties zit ik te lezen. Maar ze, ik vind het wel, man. We staan klaar. We gaan heerlijk genieten van de eerste helft van deze finale. Voor de Daily bij, kom op, man. Kappen, man. Real Madrid. En de commentaar bij deze finale krijgt hij van. Ik hoorde dat Gakpo linksback gaat spelen. Is er een betere trainer dan deze rechterman, man? Linksback, wat is die weer? Ja? Altijd die wit, hè? Blanco! De beker binnengebracht door Deze man pakt gewoon 3 keer achter elkaar, Brett. En deze de beste trainer. Laat hem dan met een ander team presteren. Hij heeft maar met Real Madrid gecoacht. Je wilt hem al de beste trainer noemen. Hij heeft alleen Real coach, toch niet? Hij heeft toch alleen Real coach? Hij pakt hem 3 keer achter elkaar, broer. Ja, en Pep heeft 2 keer treble gepakt. Welke trainer heeft dat gedaan dan? Als hij hem is, als hij hem maakt, kan hij goed trainen, broer. Hij moet het ook willen. Maar dan gaat het niet om. Het gaat erom over Zidane en Pep, broer. Ik vind zelf Ancelotti beter trainer dan Zidane, broer. Heeft hij het zelf kunnen, dat is vrijgemaakt zojuist. Kom op, man. Wat heeft Zidane ooit buiten Spanje gepresteerd? Maar hij heeft toch alleen Real coach? 60 jaar. En daarom, hij is bang. Tuurlijk, omdat er nu een druk op hem is. Broer, welke druk, broer? Ja. Ancelotti wel beter. Zidane bij die back, broer. Wat praat je over, man, broer? Maar Ancelotti wel beter. Alsjeblieft. Brett, kappen, man, broer. Ancelotti wel Dus je beter kan dan één trainer Zidane. beslissen over 1 clubcarrière, kan je gewoon zeggen. Hij is toch gewoon... Is hij een slechte trainer, nee? Dat weet ik niet. Voor Real was hij goed. Dat zeg ik toch, broer? Maar hij is niet de beste trainer, broer. Hij heeft hem 3 keer achter elkaar gepakt, broer. Champions League, broer. Ja? En hoeveel kampioenschappen? Shit, man, broer. Zweet toch, broer? Johan, Hey, Joe. Johan, aan die tafel. Joe, maar Hij komt niet uit, broer. Ancelotti wel beter dan Zidane, toch? 100, broer. Jawel. Hij is beter, Nu man. wel, ja. Net zeg je nee. Nee. Net zei... Prijs, hoor. Wie als Lotti? Ja, man. Oh, Zidane van de Real coach. Harder, even harder dan.
Beetje respect voor die hier van de Real Madrid, man. Dit is gewoon onze... Dit is Champions League, broer. Yes. Ja, Champions League is toch van ons? Bro, het is geen Champions League, broer. Het is Real Madrid League. Die zit gewoon door, broer. Die zit gewoon door, broer. Sancho, man. Ik wil praten. Man, papi Sancho. Dus dat ik gewoon erg te happen. Sancho is zo koulig gaar, man, broer. De erebaton met de CV. 100, broer, 100. Hey, Tjalla, man. 100. Van Borussia Dortmund. Ik zou hem echt wel graag bij Ajax zien, hoor. Wie? Modric. Laat Lavik. Het veld. Nee. Maar hij is toch trouwens op vrij nu, toch? Bijna. Wie? Modric. Hey, Joe. Hij heeft weggetekend, toch? Oh, hij heeft weggetekend, toch? Succes, man. Heel goed. Je hebt ook succes, hè? Succes, broer. Jullie hebben een dode, wij niet. Bang Madrid. Maar we staan daar 1-0 achter, ga je nu Pina, kijken. zeg Pina, broer. Zit ook op Pina, zwaar. Wat is dit, Dikker, man. 1-0 achter gaan we kaken. Sinds wanneer gaan we kaken? Broer. Madrileen zijn daar. No papier, Joe. Alle finale zit je dingen, Joe. No papier, Joe. Kijk jullie keer, man. Iets na 8 uur hier in Londen. Harder. De finale van de Champions League 2024. Voelen dat ik daar ben. Borussia Dat Dortmund. is voor je andere dingen, bro. Bang Madrid. Ze gaat duren. Nee. Iemand het veld opgerend. Nu wat kan met deze boy? Ze mogen niet eens filmen dan, hè? Toch tamelijk ongestoord doen. Dat is Nu al. We hebben beveiliging. Value. Dan is het weer, hoor. hier van het veld halen. Want dan gaat hij Engeland kan het makkelijk, hè, boy. We staan dicht op het veld, hè. naar te kijken, maar er is geen steward te bekennen. Dat is die, hoor. Dat is heel merkwaardig. Nu rent die fan hier het veld af. Niemand pakt hem, hè? Houd heel die tempo eruit, man. Wat tempo, Joe? Die ben 30 seconden bezig, broer. Hey, Ancelotti moet me die kauwgom geven, bro. Maar die man heeft een kauwgom die heeft veel smaak. Je wilt die kauwgom niet op die kauwgom. Maar dat kan weer laten zien. Dat kan weer. Dat kan weer. Durf je gat te leggen? Durf je gat te leggen, Joe? Bro, je kan niks pakken als je gaat op Real zet, man. Nee, hier op tafel nu. Ja, man. Hè? Ja, man. Je bent voor Dortmund? Als je die gat leggen, hoor. Ja, bijna. Bro, wil ineens 1 cent tikje, man. Ja, maar. Dat was kokken. Zo, dat is meer komen met Madrid, dat die een Jood die Ajax deed ook aan, weet je maar. Dat is meer komen met Madrid, maar je hebt die Joden acties gewoon, broer. Bala zwart. Hey. Zij thuiswedstrijd, die wil niet staan in het rood. Opzichtig. Daar gaan we opgevangen. En het gelijk vallen. Verder, hè? Ja, man. Ik vind hem de beste. Real Madrid dit seizoen dan de competitie. Na zo'n ding. Anders had hij kern aan. Mag ik dat zeggen? De titel binnen was. Dat hij de beste is. Dat kan. Soms ben ik een beetje Dat wel. potje van maakt. Dat kan je wel zeggen, joh. Eén van de beste, hoor. Hij vloekt ze nog. Hij heeft alles voor je. Oh ja. Zet hem op die rechtshalf, je zit hem overal. Verder bal net Lekker. opgeschoven. Hier is Bellingham. Proost. Van verder. Zo over de goal. De beste zo? Dat is een beetje optimistisch. Mooie combinatie dan. Die bal staat wel lekker op zich. Tactisch geweldige speler van verder. Geen doelpunt te maken. Hij moest hem eerder schieten. Schiet hem hoog en dan schieten. Bij Ryerson, die krijgt de rugdekking. Martjika. Van Hummels is verzorgd. Deze situatie bij Dortmund. En nu richting de helft van Real. Met Sabitzer. Dat is ook gelukt. Nee, natuurlijk, papa. Dat heb je lucht, man. Is de overtreding? Is de overtreding? Echt geen veel van hem. Die veilig tegen de kaart aan zitten vandaag. Gespeeld geworden door de Slovenen. Dat is gele kaart, man, broer. Gelijk. Dat is overtreding, man. Vuurgroep, hartje buitenspel, misschien wel net overheen. Hier is Vuurgroep. Ook is Brandt met een kans. Hé, man. Hoe kan je die mensen, man? Broer. Zeg dat Joe naar achteren gaat. Nee, hey Joe, buiten spel af, weet eens man. Nee. Tuurlijk niet. Nee, joh, net, Voeten. net, broer.
Mag niet uit. Hij moest hem hier ook tweede geven. mogelijkheid is voor Dortmund. Niet verstopt in het eerste kwartier. Allah gaat helemaal Ik voel dat Joe gewoon zijn billen knijpen. Joe, waarom doe je mee? Wat is dat nieuw Madrid? Nee, vandaag niet, vandaag niet, joh. Vandaag niet. Madrid. Dan ben je gewoon hooligan. Vandaag ben ik veel sneller. 14 keer al de beste van Europa, Real Madrid. Hij zit strak, man, joh. Moet een nieuwe set aan hem. Nieuwe set? Nee, die baas. Of nou, dan moet nee, die baas zwaar. Gewoon wil die nieuwe set eruit. Nee, maar ik moet nog mooi. Ik heb oude set nog mee. Waarom heb je nou, hè? Rustig dan weer. Heerlijk, man. Dag maar uit, man. Wat met jullie mee? Nou, ik wil je zo als je zo naar doet. Ah, broer, ik heb broer. Hey, hey! Nu heb je hem. Door. Wie, broer? Nee, ze redden pas samen. Dat betekent dat er ergens anders wel wat ruimte ontstaat. Niemand. Bellingham. Grote was van Jude Bellingham. Beste speler van de liga. Ik voel iets, boys. Ik voel iets, boys. Ah, inderdaad. Handen met de koeren in de handen. Kom anders van. En dan Vini, ga gewoon door, man. Joe, wat gaat door, man? Ik moet niks van Maar je weet nog nooit, man. Ja, je weet maar nooit. Bellingham. Bro, eerlijk, dit is Pak je de kaartje? Pak je de kaartje? Huh? Schrijf ze door op Dat is appel. op zijn enkel, broer. Oh, aan met jou. Kijk dan. Hey, Bellingham moet je kijken, Bellingham. Traps! Niks. Nee joh, niks. Niks, boys. Wat heeft hij gedaan? Hij zet zijn voet neer. Hij trapt op zijn laatst. Maar ja, bro, hij kan zijn voet niet meer weghalen. Heeft hij inmiddels al En genomen. dan boeren niet zoeken zo scheen, alleen dat. Ja? Ja, toch moet nog een beetje staan door. Voordeel van het twijfeltje. Voordeel van het twijfeltje. Joe, blijf je nog steeds bij die eerste helft nog steeds doen. Ja, joh. Ik weet de kijken hoe mensen, joh. Ik weet de kijken hoe mensen, joh. Sancho, ik weet de kijken hoe mensen. Op zich vast, dat is vuurkoek. Montekai. Camavinga, maar het is Stop in, joh. Als Miami weg is. Waarom laat Rudiger die bal kolen lopen, man, bro? Nee, bro, hij moet... Maar ook is onmogelijk geworden. Hey, doe Lekker normaal. Courtois, lekker man. In één keer. Mamira, oké, Mamira zie, Joe. Mamira zie. Kijk, die boy stoppen gewoon. Hij wordt bang, Joe. Hij wordt bang. Courtois staat niet, hij wordt bang, broer. Hij moet zo... Maar hij weet bij het spel. Rudiger, stop gewoon, laat hem gewoon gaan, broer. Broer, plaats hem alla. We staan niet Rudiger en kijken, we gaan er stap in. Hij wil mooi doen. Broer, maak gelijk af. Plaatsen. Maar hij gaat er veel naar buiten, hij gaat er veel naar buiten, Naar joh. buiten heb je ze, joh. Weer. Carvajal, man, broer. Real Madrid. En die eerste mega kans van de wedstrijd voor de tegenstander. Ja, maar die kan Als de er echt niet vast gelopen is. Ingebracht door Maatsen. Courtois lost even, lost nog een keer. Geen Courtois, maar als je dat ziet. Was dan los. Maar hij is in de denkpop. Fuck me. Ja, dat. Kijk, dan kan je op, broer. Wat ik deze man allemaal. Met een kans voor Adeyemi. Nee, maar broer, zeg je eerlijk, die kans krijg je niet zomaar, mensen. Brett, nope. Zo loop. Die komt maar bellen dan, joh. We moeten even die... Nope. Dat was dan met die kans. Nee, kans niet, het is zeldzaam. Ja, van hem verwacht je ook niet dat hij echt een killer is of zo. Ja, die nunca lo capkeeper, meteen je plaats in de zorg. Gelijk, broer. Een paar keer, maar dit zit maakt niet uit. Vinicius. Waar? Voorzet van Vinicius. Stiekem mijn auto. Daar moet je niet aan Als hij de beste kan verdedigen. Brand. Brand is ook goed. EK voor hem trouwens. Voor, Ja, maar hij is de beste tijd van gehad. Ja? zit heel behoorlijk in de Ja, wedstrijd. dan maar Lou, dat zeg je niet. Standaardiger. Nee, dat niet. De Sancho. Hij geeft aan Sabitzer. Sabitzer terug. En volgende mogelijkheid, maar net We staan met We staan González. kaparen hier. voor een strafschop nog. Weggewuifd door de arbiter. Komt los nu. Waar ga je terug met de man in je rug, man? In de fase beleefd. Maatsen sterk tegen Camavinga. En het volgende steek Maatsen nu wel. Nu wel, nee, nu ook niet. Tuurlijk, man! Wakker worden, man! Ik heb met de business ze hebben geluk, broer. 3-0 moest het al staan, broer. Hoezo is het ons geluk? In korte tijd. Jullie maar 3. Laat, kom op, man! Wakker worden, man!
Kijk niet, rustig man, tik hem gewoon achter hem. Met druk joh. Oh, druk op hem zetten. Met druk vriend. Kijk maar vinger, wat doet hij daar allemaal ook man? Hij gaat wisselen, dus ga hem eruit halen, man. Met de man in je rug ga je terugkeren. Die kansen, broer. We hebben geen ene kans gehad uit, joh. Nee, praat een beetje, broer. Aan de andere kant valt hij dan. Doe we de Nico de warme, joh. Nico de warme. Ik heb bij Blanco nog. Hé, maar lekker zo. In één beweging weg, goed gevoetbald. En daar was ook Bellingham. Zo tranquilo, man, broer. Dit niet goed voor Real Madrid. Eén schot op goal is goal. Counter, Ruzu, Waarom stap je niet in, man? Romana, joh. Die is weg. Adeyemi met de voet. Goed doen. Adeyemi, Courtois. Hé, Ik moet doen, wakker, man. Kijk, dat is kaart, zwaar. Allemaal net niet. Het zijn minimaal. Ja, de keeper joh. Wat in die kansen, man. Hé, Yusuf, die ballen zijn allemaal perfect. De wedstrijd vanaf de 20e minuut. Eén schot, we hebben geen schot op goal, joh. Nee, maar dit is gevaarlijk, man. Nee, je hoeft alleen maar één kans nodig. Dat is het. Ja, de keeper. Hé, not hey John, man, er is een dank voor Joy. Joy, is je broertje, broer. Is je broertje, man. Wat ik dat nou, broer? Hallo, geen respect, man, Joy. Maar zo te kijken, Joy, maar zo dat. Geen respect, man, Joy. Joy, kan je de master music, Ik heb gescamd jongens. Twee man Lucy. Bellingham. Die speelt ziek, toch? Vrij Neymar of Vini? Dan toch Neymar. Uiteindelijk een verstand voor Real. Oh, Prime Neymar of Vini? Vrij Vini. Dus je vraagt maar Real of Catalaans. Nee, Brad. Rudiger heeft nog niet zijn prime. te gaan. We eens kijken naar die Hij kans heeft nog niet voor zijn prime gehad. Adeyemi die niet wakker komt. Hij heeft nog niet zijn prime gehad. Ik zie Vini niet beter worden als dit. Prachtige paas in de Hij is 42 man, bro. net niet uitkomt op zijn Weet je waar Neymar was van de 22. kans weg voor Dortmund. Ik zeg eerlijk, om eerlijk te zijn, Neymar kan wel man voorbij. Vini heeft soms moeite hoor. Hij heeft alles op snelheid. Snelheid. Dus jij bent het Daar ben ik niet mee eens, man. Nee? Nee. Neymar is meer technisch toch? Vini is alles op snelheid en zo. Maar ook op acties. Hij hoort Hij doet maar Sanko. even passes, Hij vriend. hoort Is Sanko. het een 6 tegen 3. Waar is die verdediging, broer? Waar is die restverdediging? Uitbrand naar Adeyemi. Hé, blijf Ja, die. dat is wel waar. Sta op, man. Sta op, man. Noord op ballet! Ga niet vragen om die kleine dingen, man. Deze guy is wel zwak. Finales man! Hé, broer, hij ik op je. Er was geen bal daar. Broer, waar raakt die bal? Op hem, man. Waar raakt die bal? Broer, bij mij! Schouderboys! Kijk! Broer, kijk Hij eens. Die arm van niks te halen hier, man. Sta op, man. Jullie zijn Sta op, gek. man, broer. Hij valt was niks bijna te halen die hier, man. fossie van Alaba. Dit bedoel ik wel, hè, broer. Snap je dat, doe Tuurlijk! Oh, geen gekke Zo, zo. het geeft niet vaak balje. Hij geeft niet vaak balje. Het geeft niet vaak Wij balje. zijn ook op het red na. Kom op, man. Hey, kom op, man. Sta op, man. Zelf de boy. Het is gewoon bal, man, dit. De bal Zit daar aan, Joe. Zit daar aan. Scheids. Ik moet coach. Maar verder, loop weg joh. Ik is Vini boven Neymar. Nee. Maar ik zeg ook dat ze die spel niet gehad. Neymar schat ik ook echt op. Deze dan, broer. Ik ga wel niet naar de kijken van Saudi-Arabië gaan, broer. Enkel man. Het is vrij straf, maar dat is niet zo erg man. Nee, nou, je Joe. Kijk, graag naar hem, man. Enige moment nog een beetje. De kroon en baan dus maar. Enige moment nog een beetje flair in het voetbal, broer. Een beetje flair, toch? Nee maar toch? Nou, lang denk dat hij dat kan. Ja, dank. rechtsback. Ik heb de villa. Stijf joh. Gerson, Sancho. Joe en toch? Maar wat denk je dat je FIFA speelt? Hé, doe normaal, Knappe, man. man. Niks aan de hand, man, de hele tijd. Wie ligt daar weer? Zeker Bellingham. Nu zeg je niks. Wat? Kroes. Huh? Is Kroes. Er is niks aan de hand, doe over ons. We gaan zien. Die voorzet komt toch niet aan. Niks aan de hand? Heel veel van Rijs zal eerst deze prachtige beweging. Wat is daar gebeurd? Nou passen. Oh ja. Krijg je hem vrij? Nou passen. Broer, hij heeft man met deze game, man. Koude acteur. Hij is echt de acteur, moet die man. Gewoon zwaar. Maar deze finale is wel goed, man. Dat is nieuw, hè?
Centraal strijker. Iets gebeurt er. Ja, dat is zo. Je is wel stem, broer. Ja. We hebben 0 kansen. Ja, man, bro. Ja, man. Je moest weer naar Papenboer toen deze game was weer. Wat doe je man zelf gauw? Sinds wanneer het versneld kort van God, broer? Sinds wanneer het versneld kort van God, broer? En twee keer, klik. Ja, doe zo, broer. Balverlies. Van gauw. Een keer dat wordt het altijd doen. Boah. Laat hem vasten, man. Scheidsvoort nog. Gaat hij geel geven? Gaat hij echt geel geven? Rood geel geven? Hé, rood man. Hij doet ons. Wat een rood! Stil maar! Bro, daar is die bal. Bal is al lang. Doe normaal man. Zo eerlijk man, dit is rood man. Heeft hij echt geel gegeven, joh? Ja tuurlijk bro Joa. Joa zegt na een pasta. Bro, Ik doe wel een keer een herhaling, broer. Vini, hou op alsjeblieft. Broer, wat is er? Ik kom, ze zeggen rood. Doe even normaal. Bro, hij raakt alles behalve de bal bro. Waarom is het rood? Kijk. Hè? Is geen zijn kaart. Hij raakt hem met zijn neus. Wat moet hij doen? Kom op man. Die keeper blijft expres staan hè. Bro, natuurlijk. Hij laat die been expres hangen, broer. Hij kon gewoon springen. Doe een keer. Wat moet Vini doen? Hij glijdt door. Hij glijdt niet door, hij gaat Dit is een gele kaart, man. Dit is een gele kaart, man. Dit is een gele kaart. Is dit geen kaart? Dit is een gele kaart, man. Die keeper kon gewoon springen man. Hij is toch in zijn 5 meter gebied. Dat krijg je sowieso voor. Staat hij alweer? Niks aan de hand, maar ga helemaal keeper. En ben die dan Joe? Even serieus man. Niemand heeft kaart. Nee, hij heeft geen gele kaart gekregen. Die krijgt eerst een gele kaart gelijk, broer. Ja, maar Vini is irritant bro. Koning toch? Als ze dat 10 meter verderop had gedaan, was niks. Joa nog 10 minuten, nog steeds doelpunt. 100. Ik weet, dan kan je eerste helft. Maakt niet uit voor wie, toch? Maakt niet uit voor wie, dan kan je eerste helft zien. Ik vind Real wel tegen echte topteams. Het is altijd zo. Veel beter dan de kleine clubs. Altijd zo. Ja, die wil daar mij. Zit jij in het aantal chances? Ik was zelfs niet meer dan. 7 schoten. Ja. Was tegenover. Real. Wat ze balen zie je Zo, hoe goed Real ook draait. Ik mis die spits af, hoor. Of spits in Madrid. Dat ben Benzema terug hè. Ja, dat is er maar in. Als jullie zoiets zien, hè, krijg je misschien veel te pakken. Vroeger, ik nu niet meer. Nee? Vroeger ook gelijk naar buiten gaan en even ballen te trappen, man. Yo, ik ook vroeger, man. Ik ga je sowieso mee maken. Ja, maar ik heb die gevoel nog steeds wel, ja. Maar meer als ik eerder divisie kijk. Wacht aan prijs. Dat is meer zijn niveau wat ik zeg. Ja, toch wel. Ja, weet je wel. Schot is een 8e championship. Kort, hij kan alleen maar naar rechts. Dit is ook een kaartje dan. Dit is ook een kaartje dan. Hé broer, nee, wat is met deze man? Wat is deze man? Kom flexen. Ja, toch. Precies tussen voor verder en Kamer gewoon in. Die man heeft haast, broer. Wat doe je balen? Je moet helemaal stil. Heel die pissie naar achteren. Hey. Dat was het, dat is Smit. Wat nou, ik word je lachen. Oh, no, no. La kan de komen. Als het is smolt fris. Fris. Je bent 24/7, broer. 24/7, broer. maar 1 Smit is al... Man gooit halve bak in zijn moffel. Ja. Zo'n doe iets, man. Je taalt toch haar ook, man. Rijssel, goede bezetting van Dortmund in de 16 meter gebied. Met 300-400 stonden ze daar te Dat wachten. is het tijd. Wat moet je daar doen? Toelakier, weg met de bal, broer. Nee, maar zo, die druk was... man. Maar die druk was er toen. Ik kan mijn vinger geen Busquets, hè. Zo, druk. Want ik heb van de Sanchez. Sanchez koude gaat, joh. Hey! Ja, ga door, Vini. Kina parano, hè. Hij krijgt geen geel, hè? Hij krijgt geen geel. Gewoon aan het deel. We praten. Oh, ja toch, tuurlijk. Wat moet je praten? Hou je mond gewoon een keer. Verdedigen. Ga je praten, man. Je moet dadelijk nog 3 shooters gaan trekken.
Ja, ik moet er lekker bij. Ja, tuurlijk bro. Alles fantastisch voor je team bro. Team man. Je hebt ook niks gecreëerd bro. Niks gecreëerd bro. Soms denk ik, waarom speelt Ibrahim Diaz niet bro? In plaats van Rodrigo. Ja, ik snap het. Ik snap het echt niet bro. Die man constant regen. Elke keer wanneer hij die bal heeft. Rudiger. Elke koude keer. Met de Amir joh. Met de Amir. Dit is die mokro, hè? Ja. Dit is die mokro. Hij is niet snel, van de welke? Aan de kroos joh, dat verwacht je niet. Shoot toe gewoon. Gelijk shoot toe bro. Courtois joh. Welke kroos? Courtois. Boys, ben ik ziel weer. Ik was Courtois. Zit Blanco met daar maar in kijken? Ja, maar Blanco mee. No. En Palace steun, dat Hij is is moeilijk hè. bleek, man. Deze komt die klemmen. Dat is welke. Welke, niks leuk Santo. Ik snap niet waarom Mendy daar kolen hapt man. Overstapje. Wat heb je? Drukken. Hey broer, spelen we als man of als mietjes broer? Wat doen we zo die aan joh? Alsjeblieft, man. Kijk de game. Lekker man. Goed, alsjeblieft, man. Dat is gewoon ervaring. Ervaring bro. Hey, dit is al mietjes voetbal man. Dat is serieus. Boys, moeten jullie binnen gaan natuurlijk. Niks. Niks. Moeten jullie binnen gaan natuurlijk. Ja, hoeft nog geen. Ja man bro. Nee, je gaat alleen voor mij doen bro. Die boys zijn er nederig joh. Ja. Nee. Ik wou je reactie tegen hem. Maar je wou ook. Je zocht iemand. Bitterballen. Ja, zo. Ja, het is bitterballen. Hey, we kunnen wel eerst even joh. Maar je wil gaan verder gewoon joh. Ik zit te zitten vast, ik kan te zitten 3 minuten extra, 3 minuten Ik zeg extra. al, maar ik kan te zitten vast zwaar. Ja, kom je, kom je. Respect, we gaan zo. Ik heb trami poeie. Ah, dat is het. Is dit zo? Van de zijde dan voor wat water. Ik moet niet aan, want ik moet gritten. Dat is ineens een daarna moet je 20. Deze moet ik gritten. Ja, klopt. Ja, want ik moet gritten. Kom allemaal. En dan moet je nou bij dat is wel weer 1 op 1 met de Courtois. 3, 2, 1. I name. Joe, ik niet jij dat Joe. Ik had geen keuze man, Joe. Ik had geen keuze man, broer. Wario, was jij gewoon best een goede Joe. Wat zijn dat toch? Oh, no Joe, man. Ja, goed Joe. Hier was ze nog. Platatatata. Maar ik was niet als we die alle kijken trappen, hè. Net als je in een stadion bent, naar de kleedkamer Ja. gaan we die trappen. Kalma Dio. Hoe wordt het tijd broer? Nee, je krijgt je corner, rustig. Helemaal loco broer als die komt van. Eerste helft. Helemaal loco. 2000 weer zo. 2000 weer. Niks aan de hand, joh. Nu niet, man. Hummels en Dokoka. Alles tegen Real. Hummels qua. Hummels. Ja, ik denk het wel. Je ziet hem nu toch. Ik denk Courtois, Hummels of Emre Can. Ik denk Courtois. Hummels of Emre Can. Ik denk Courtois. Ik ben Hummels broer. Emre Can en Ik denk toch. Courtois, man. Emre Can en toch. Hummels of Emre Can. Hoe heet hem in Joey? Courtois, joh. Wat betekent dat Joey? Geen van verder, man. Hij vleegt gelijk broer. Hij vleegt gelijk. Die kip kan je daarin gooien. Daar in die Bedacht voor deze finale 1 intentie. Opwarmen voor jullie. Heeft Dortmund kans opgeleverd. Voor mijzelf. Grote kans opgeleverd. Een bal geraakt door Vuurkroek. Ik wil de ente tegen hier. Oh, we samen, Joe. Duitsers in de eerste Wel een goede eerste helft. Die coach alle kanten op, maar ja. We hebben bijna geen schone goal gehad, wij. Dortmund is wel beter hè broer. Real Madrid. Ja man, Dortmund is beter broer. waren sterker. Ja broer, vaker met jou broer. Hoeveel schot heeft Real op? Ik zei net gebruikt, 0 schoten, rustig broer. Nog geen goals, halverwege. 0-0 en Londen. Op goal dan. Begon aan de tweede helft. Met de vraag of Real
in die tweede 3 kwartier meer kan laten zien dan in de eerste 45 minuten. Een serieuze kans zijn ze niet gekomen. Gaan we zien nu, jongens. Hij heeft al geel, hè? Hij heeft al geel, hè? De vrije trap. Nee, man, hij moest weer. Nou, licht overdreven. Deze man ligt. Was helemaal. Man ligt veel, broer. Oh ja, maar schap je toch? Man ligt veel, man. Maar hij schopt hem toch, man. Kijk hier, man. Schuldenrust. Dit geval wel Ja, kom eens uit, joh. de voet. Te finita Jora, gava. 3 minuten. Ja, kom eens uit, kom eens uit, joh. É, para que coisa tá com, tem que sponsor a música. Allemaal daar zijn reclame voor. Lifetime kauwgom, broer. Maas. Rodrigo ook helemaal niet gezien deze keer, man. Alles gaat via Fini daar voor hem. De vrije schop van Toni Kroos. Kroos. En eraf. Wie staat er dan, broer? Deze man is een vrije trap. Oh ja, kom op. Laatste goal, man, Kroos. Laatste goal. Hoekie, hoekie. Hij moet. Hij moest meer in doen. Hoekie, hoekie. Joe, hoe meer, Joe? Maar lekker, maar niet boven. Weet je, werkt niet, man. Ik heb net van zijde. Ja, die man is geen naar wel. Huh? Eet jij wat, broer? Nee, doe erop, man, broer. Niet om, man. Dat is zo vet, hier. Nee, maar man, kijk eens wel, man, broer. Ik hoef niet, man, broer. Ik wil het stel laten aan. Jullie zijn al koud, man. Kijk, zo basta na meneer. Eu fico em dela, me gusta na estádio um pouco. Wat, man, de pret, hoor? En me gusta fica dela na skeur. Die is niet goed, man, deze. Slotterbeck. Wat jullie hier? Dat is wat Chato me aan de maak. andere kant die paas van de Slotterbeck gestemd voor Ja, nou, dan denk ik een keer dat doen is. Ik denk dat slaan met zes. de tegenstander van Borussia Dortmund in de Champions League. Slapen jij. Waarom? Bellingham erachteraan. Waarom? Nou, die respect, man, bro. Nijerson. Buks of toch een Rutland. Die helft van Real Madrid. Brand is middenveld toch? Tabarante, hier wordt just nu even. Aanvallende middenveld de rechtshalve dan. Aanvallende middenveld de rechtshalve. Ja, maar we creëren een positie voor Aanvallende middenvelder rechtshalve. Wat? Vrij trap toch, scheids? Die wordt dan ook nog gevloerd, zou je Hé, zeggen. broer, doe normaal, maar scheids. Je hebt ook omgekocht, toch? En zo maken er meerdere oversteken. Dortmund blijft de bovenliggende partij zonder het schot. Deze man gaat geldje. Hij is maar dat verandert hier. Oei, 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 oei. Dat zijn hard klopt sowieso van jou. Hij moet rustig aan. Hij met de kamer wil ik ook op het zo. Hij moet rustig. Ja, die nek, maar acontece, hoor. Ja, man. Ik heb Real met een goal tegen op en dan komen ze. Bijna dan, bijna, bro. Weet niks, man. Oh, nu valt het wel Tikken. Hoe met die misschien Joe wel was. Tegen City was een hele andere gamma, broer. Maar dat komt omdat City ook de bal heeft. Ja, vandaan, bro. Real pas in aan. Ja. Nu moeten hun die spel maken. Ja. Wie schaakt er aan de zijlijn als eerste? Behoorlijk wat spelers bezig aan de warming-up. Denk bij waarom, boys. Maar gaan we dus. En dan is er bij waarom? Silu, is voor Leo. 9 minuten bankje van houden. We hebben geen spitman, Ancelotti. We hebben niet spitman, Ancelotti. Hallo! Wat is dat echt goed? Hallo! Rustig. Dat is een enkel. Dat is Mariano, bro. Ai. Vooral je mond, man. Je doet niks vandaag, man. Een keer kan ik lach, man. Een keer zwaai man, man. Lijkt kokken wel, man. Oh, ja. Heb je dat op ik moet beraad zien, zo? Aan te veel, bro. Leren papje, zeg laat leren papje. Die moest je maken, man. Ik de kans, hoe zit het bij de kans toch? Weer de vocale ondersteuning van de 25.000. Lekker papje hoor, Jerry bij de keer. Keer toe, bro. De papje hoor, nee. Busca Jerry, bro. Filtrete Sondra. Misschien busca Jerry, bro. Maar is bang, bro. Filtrete Sondra. Heeft toch zo'n in de kaba? Ja, man. Oké, vind je. Bellingham. Hey! Voor het dan net hem zijn de politie worden, bro. Schappen, iets serieus. Hey! Vinicius is prachtig. Dat is een enkel, hè?
Toen lag er een beetje boot aan weer. Met die snelheid helemaal Begin te prikken man, wat lach je man? Hij krijgt het toch voor elkaar. Koude. Wat wil je zeggen? Best met een Jora. Begin te prikken man. Best met een Jor. Wat doen? Banacho. Broer, weg met die bal. Wat deed je toch? Koude van Veldje, wat was dat? Hey, broer, ze willen dan die bal aannemen. Weg met die bal. Ik ruik iets man, ik ruik iets man Joe. Ik ruik iets man Joe. Groos. Die van jullie was een trang man. En dan kan we gaan. Tuurlijk man! Tuurlijk man! Tuurlijk man! Kom voorbij man! Ik wil niks horen Mattie! Ik wil niks horen Mattie! Ik wil niks horen Mattie! Tuurlijk man! 1 kos, 1 goal man! Heerlijk man! Waarom? Zit rustig! Tuurlijk! Ja! Oh Joris, snap maar! Zoetje! Tuurlijk man! Kijk, van Gaal! Die man is bankoe! Wat prik man! Waar het reëel is. Nu gaat hij weer de wedstrijd. Nu Nu moeten ze. voorsprong op. Positie kiezen. Tuurlijk man! Zeg, ik kon wel zeggen bezig joh. We hebben zo'n 2-0 hè. Als Hummels Zo'n kindje Hij staat weer. Zo pingelt zijn. Kijk wat Hummels doet. Ja. Kijk wat Hummels doet. Met zijn hand, met zijn hand. Zo penalty zijn. Ja joh. Hey, go gaat voor man zo, kom maar die go gaat voor je. 1-0. Dan kan ze nog die gaat ook worden. Ah, met zijn hand stiekem zo. Stiekem, zwaar is je. Doe je er maar dat aan hè? Nee, kans, 1. Oh, Finale van 2024. De rust toch joh. Hij had een rust natuurlijk, hij had een rust joh. Kwartiertje jongens, kwartiertje. Achtste kwartiertje. Achtste kwartiertje. Camavinga. Camavinga terugleggen. Kans op een tweede. Ah, joh! Kijk hoe Rodrigo man. Ja, dat was het verkeerd, dat moet je afgeven man. Ga vanuit dat je gaat schieten. Zo, bollenkopjes jongen. Rodrigo man. Kan moeilijk geven maar Joe. Kijk die bal. Ook corner. Goal hier, maar die bal wordt nog aangeraakt. Is geweldig verdedigd van Schotterbeck. Bellingham. Tierambo. Camavinga. Camavinga. Dat staat mooi in de warming. Ik wist het joh. Camavinga Joe, Camavinga Joe. Hij stuurt Zo, ik heb er een man. Hele hoek. Die daalt de bal. De last vandaan. Maatsen. Hier, Peter. Hey joh, maat zo. Van Bellingham. Nou, dan kunnen ze nu uit gaan spelen. Want hier is Vinicius. En die... Tuurlijk man! Tuurlijk man! Tuurlijk! Finito! Kijk boys. Finito! Wara. Tuurlijk man! Staan we wel Maatsen moet aan Andres. Maatsen moet mee. Heerlijk man! Lekker man. Maatsen moet mee jongens. Dan dat wie beter doen man. Heerlijk man! Lekker man. Moet ik het tegen Real Madrid? Noem maar. Met die son. Zet die Bluetooth. Son, give me die. Heerlijk man! Wat er op de schuur is? Zet die Bluetooth. Madrid. Madrid. Eerste helft krijg je zoveel kansen broer. En dan ga je zo kakka tweede helft in spelen broer. Man. Dat het Madrid is jongen. De hele helft van doelpunten. Cadeautje broer. Oké mensen, bedankt voor het kijken. Joe, was dat weer zo? Je zou dat willen. Wat ben je zo? Man. Heerlijk man! Wat moest Maas daar doen? Hij moest toch kiezen bro? Koude slechte bal! Hij geeft hem terug, wat Joe, doe normaal man. Oh, hij gaf die bal. Oh, ik dacht dat hij... Heerlijk man! Het is 0-2. Zo'n bal mag je ook nooit geven man. Ja, kom maar de bus aan. Zie je jongen? Ja! Dit had EK kunnen zijn jongens. Hij is te jong bro. Wat zeg ik, hij is nog te jong. Op dit niveau, zo'n fout broer. Heerlijk man! Daniel Malen krijgt het. Bam! Golazo! Golazo! Ik praat niet veel broer! Ik praat niet veel van haar broer! Nee! Peter Spelman! Peter Spelman! Peter Spelman! Kijk hem zo rustig man!
Maar mami ko ikaw, Joe. Mami ko ikaw, bro. Die dingen moet je nog zien, man, Joe. 100 meters. Meters, bro. Ja, bro. Zie. Wat doe je? Wat doe je? Is fout daar. Geen spannende laatste minuten, geen spannende. Finito. Zo, als hij niet mee. Ik kom maar nemen, als hij niet mee doet. Als hij niet mee doet, wat hij zei, bro. Dortmund, jullie eigen schuld, jongen. Hij, de absolute sterspeler van de Ja, daar ordenen die dingen uit. Wembley, je moet verder. Hij wordt ook uitgevlogen, toch? Maar iedereen haat hem. Cruijff, Messi, Robben, Koeman. Ik haat hem niet, ik ben hem ook wel een eng mannetje, maar uiteindelijk haat Vinicius is groot. is een dreiging. Het was vanavond. Hoezo haat je Vini, bro? Maar met 1 man leven. Heb je gezien die Tory met Chini? Welke Tory? Hij heeft nog een paar weken, of ik weet niet meer van dat die interview is. Dat hij ging huilen toch? Over die racisme Tory. Ja, ik wil niet meer voetballen, Broer, Kimi geef je die bal om door te spelen. Ja, maar hij gooit het niet. Tijd is er nauwelijks meer. Ja, gooi je die bal. Heb je die Tory gezien, Joe, hoe die ging is gegaan? Hij ging Kimi's geschouwen, bro. Ik heb gezien, man. Neymar was precies hetzelfde. Maar Neymar werd ook gehad. Maar niet zo erg als Vini, bro. Hij mag geen beschouwen met zijn voeten, broer. Deze man praat Ja, ook de veel. titel verspeeld. Hij krijgt toch veel zee om zich heen, bro. Dan zitten er 5 minuten extra tijd nog. Dus de titel is gewisseld. En dan neemt de Belg zijn tijd. Maar vind je Joe, vind je naast zakken zitten? Weten zij dat het beslecht is op Vind Wembley. je naast zakken zitten, maar feliciteer. Zij zich op voor een groot feest. Maar bellen. Het feest beginnen met ongelooflijk. Dan kan je zitten razen, broer. Real Madrid. Maar die kon je drie keer aan, Keer de beste van Europa. Oké. Sentimento como sarang kalinga no. Mira que me dice ahí, ¿sabes? Para traer otro. Heerlijk, man, Joe. Heerlijk, man. Wat is wel leuk, Moet je wat sobre. Heerlijk, man. Heerlijk, man. Is het geweest van Real in de Champions League? De dubbel. Deze dag was al de moeite waard, man. De tegenpartij. Stress, man. De Ja. betere partij. Oh, ja? Nederland, man. Wat dachten jullie dan? Wat hadden jullie voor? Wat hij doet, hè? Kansen van aan de Jamie de bal op de Hè? Wat hij doet, hè? Nog steeds. Hey, weet je de sen? Moet een sen, zo. Hey, bro. Moet een sen, man. Door de... Dat zijn helemaal. Dat Maar dat denk ik, Brett. Door de eerste helft twijfel je zelf, jongen. En dit is Wij zijn. die dochter. Die Hoe kent dat? Hoe kent dat nou? Joren noemen, jongen, Joren. Kom maar die nieuwe. Heel kwart. Ik haatte Madrid eigenlijk maar 1 periode. Dat was met Mourinho eigenlijk. Ik ken de Real eigenlijk nooit zo. Mourinho alaga mee haat hier bij Real. op bepaalde belangrijke plekken nog behoorlijk jong is. Nee, gewoon. Het was altijd met Barca altijd die vecht hoor, die pam. Pepe natuurlijk. Had je daar lopen, ik haat de Pepe. Oh, baan! Die ramen niet met Pepe, die ramen niet bij Amboswa. Even dat stap, weet het zo? Die Real haat ik gewoon in mijn bones gewoon. We gaan naar klauwen, ik heb een keer Aga, dus waar. Is het een verrassing? Did you think to be a cabo ambo? Did you think to be a cabo ambo? Cinco. Yes, was al. Cinco terreal. Jackie, hij is toch voor Barca? Oh joh! Moet ik naar de camera? Dit mag niet! Dit mag niet, Jackie! Jackie, dit kan niet, Jackie! Erkenning. Hij kust hem zo. Dat doe je zien. Bro, dat is gewoon erkenning, bro. Jackie, Nee, bro, dat mag niet. Zo is het. Dat mag niet, tuurlijk niet. Tuurlijk Ik niet. dat weer maar zo tussen de uit. nee, maar dat mag echt niet, nee. Dat mag niet, man, boys. Nee, dat kan niet, man. Dat kan niet. Jackie, je gaat te ver, man. Maar ze bonbon, Jacks. Hé, wat heb ik? Hij is al gewoon rugnummer, het ding trouwen, waar ik wil zeggen. Ik weet niet, man.
Ja, je moet het in comments op plaatsen. Hebben jullie die pokoe gehoord van heel wat anders van Nonnie? Ja man. Ja? Dat is wel goed toch? Of Ja, ik vind hem aan man. Nee, ik wist niet dat hij zo actief nog was. Chemistry, toch? Ja, Chemistry, ja. Ja. Dat hij zo actief was nog in die muziek. Niet Rocky Lakker. Gitaarspeler. Gitaar hero dan, gitaar hero. Ik wil gewoon eens te horen, Joa. Simbo, dale. Simbo! Nino, por. Ja, maar ja. Guarda el bonche. Se le gusta, no. Dale, no. Hier refrein zo. No, boys, dat Alleen die refrein, broer. Man. Ja, je hebt al refrein, broer. Dan zetten we die volgende filmpje beginnen met die refrein, broer. Ja, man, dale. No. Kan tip op Madrid. Als je met hem in Madrid moet, dan kan tip op. Symbol of me no por. Symbol of me no por. Symbol of me no por. Symbol of. Eso! Concha! Hallo! Je hoort het noemen, papa. Oi, sabe het maar serieus zien. Moet me blokkeren toch? Waarom gaan je ons niet maar koken? Je bent niet eens voor Dortmund, man. Ik sport met Dortmund met FIFA, man, bro. Wat zeg je allemaal? Welke FIFA box? Sofia, 98. 98. Oh, 98. Kom. Dortmund is koude gaar, man. Hoe nog gaar is Dortmund, bro? Bro, die mannen zijn vijfde geëindigd. Kan je spelen voor elkaar lang, bro? Ajax met zijn coconando en passagem. Alleen kan 5 goal. Dortmund is koude gaar. We zijn de laatste club die nu is klaar, toch? Wie? Real? Maar Ajax bedoel ik dat. Die Real heeft geklaard, toch? Hoezo? Vorig jaar zit hij ook gewonnen, toch? Hè? Wie ben? Halve finale. Kijk je ook op allemaal in teruggekomen. Ja, je hebt gelijk. Ik hoop Ajax even wat gunnen. Yeah. We moeten lekker hebben je conversation nog dan. Ja, dat is het, hè? Nou, je hebt goed gegokt, man. Je krijgt een beker, man. In die kast, in de doos, op zolder. Koning Toto! Belangrijk in de eerste helft, Courtois. En zo zijn ze er bijna allemaal. Het is Nacho degene die op zijn oude dag zijn 6e Champions League. Nacho, Yusu die beker omhoog tillen, broer. Dadelijk als eerste de cup was dat nodig. De cup Hij moest Kroos laten doen. aan de aanhang van Real Madrid. Wie buenos van onze bandera? Wie? Buenos hebben ons De bandera. laatste wedstrijd voor Real Madrid. Kom op, man. Laten we die video zo afsluiten. Kom op, man. Laten we die video zo afsluiten. 7 meter voor Nacho met de beker in de handen. De beker die altijd weer als nieuw voelt. Alles in de dekt mij goed. geschiedenis. Zoals ik met je. Heerlijk, man. Heerlijk. Tuurlijk, man. Finale waarin... Kom, zoem mee, man. Kom op, man. Hou vast. Lekker, man. Zit je logo aan? Zoet je logo. Heerlijk, man. Heerlijk, man. Wat zie je, we gaan bij de grandi. Doe een jacketje, man.